Mijn naam is Wouter Ravesos namens Forum voor Democratie. Wij willen ons inzetten in Almelo, voor de Almelo'ers, namens de Almelo'ers. En we willen ons hard maken op meerdere standpunten die ik later zal gaan uitleggen. Mijn naam is Wouter Ravesos namens Forum voor Democratie. Wij willen ons inzetten in Almelo, namens Almelo, voor Almelo. Dit willen we doen door betaalbare koop- en sociale huurwoningen neer te zetten. Maar ook seniorenwoningen op te kunnen zetten. Ook het verbeteren van deze woningen die er al staan, moeten bewerkstelligd worden. We willen van Almelo, wat van oudsher altijd een handelscentrum is geweest, willen we weer opnieuw een handelscentrum maken. In zijn volle trots. We willen namelijk ervoor zorgen dat ook wijkinitiatieven genomen kunnen worden, zodat mensen namelijk hun buren beter kennen. We bevinden ons namelijk in een cultuurcrisis waarin mensen vaak niet eens hun buurman kennen of buurvrouw. Dit willen we bestrijden met wijkinitiatieven. En om die reden willen wij ons kenbaar maken binnen de gemeenteraad. Dus stem hierbij op FVD op 14, 15 en 16 maart. Moet er geïnvesteerd worden in verbetering van het winkelgebied in de binnenstad? Ja, FVD vindt dat er geïnvesteerd moet worden in de binnenstad van Almelo. Juist ook omdat Almelo van oudsher een handelscentrum is geweest. Dit willen we inderdaad stimuleren, omdat het namelijk ook een stimulans zal zijn voor de ondernemers binnen Almelo. Hierdoor zullen mensen ook sneller op het terras een drankje gaan eten of een hapje gaan doen, wat inderdaad ook de vruchten zal afwerpen voor deze ondernemers. Moet het Business Park XL worden uitgebreid aan de andere kant van het kanaal? Nee, wij vinden niet dat het Business Park moet worden uitgebreid. En dit heeft onder andere te maken met momenteel is er al vrij weinig personeelsaanbod voor het Business Park. En wij vinden dat het eerst moet bijgebouwd worden aan huurwoningen, sociale huurwoningen. En ook seniorwoningen en koopwoningen. Zodat personeelsaanbod juist kan groeien. Dus nee, momenteel vinden wij niet dat de XXL-park moet worden bijgebouwd. Moeten er meer zonneparken en windmolens komen ten behoeve van duurzaam Almelo? Nee, wij zijn tegen zonneparken en ook tegen windmolenparken. Dit ook omdat de gezondheidsrisico's nog niet in kaart zijn gebracht wat dat met zich meebrengt. Twee, niemand wil die verschrikkelijke dingen in de achtertuin hebben staan. En drie, we kunnen gewoon blijven bij hoe het was. En ook is het zo dat de gas altijd nog het duurzaamste energie is. De gemeente moet zich inzetten voor de bouw van betaalbare woningen en voor meer en betere sociale huurwoningen. FVD vindt inderdaad dat er meer koopwoningen moeten worden bijgebouwd. Wij vinden dat voor elke 10 koopwoningen er minimaal 3 sociale huurwoningen bij moeten worden gebouwd. Dit ook voor seniorwoningen vinden wij het belangrijk dat de oude woningen worden verbeterd en opnieuw worden geïnvesteerd. Omdat ook zij namelijk niet alleen een leefbare en bewoonbare plek nodig hebben, maar ook een plek die zij thuis kunnen noemen. Almelo moet meer bijdragen aan cultuur en welzijn. Almelo bevindt zich momenteel in een cultuurcrisis. En dat willen we oplossen door inderdaad meer wijkinitiatieven. Wie kent immers tegenwoordig nog zijn buurman, buurvrouw of de persoon iets verderop in de straat? Wij willen meer wijkinitiatieven gaan ondernemen, zodat er namelijk meer groei is en sociale cohesie en meer ontwikkeling ten opzichte van mensen. En ook het buitenspelen moet wat dat betreft meer populair worden.